Goedemiddag en welkom bij de 84e Grote Rockstekersoptocht Heen en Wiert. Jeroen, goedemiddag. Goedemiddag Rob. Zo, daar staan we dan op een slot in de Rengel. 90 nummers. 90 nummers, grote wagen, geen prijs. En je kunt hier op Wiel FM TV kun je ervan gewoon genieten van al die 90 nummers. Een productie van Wiel FM en Sepp. Ja. De nummer 1 komt eraan, dus ik zou zeggen, nou Rob, heel veel plezier. Ja, dat zijn de rockstekers die achter ons komen daar. Dat is altijd traditioneel dat die beginnen. De kanseleerde opent. De kanseleerde opent, ja, immers wat de spits aanbiedt. Met daarachter, als ik me niet vergis, Stedelijke Hermenie Sint-Antonius. Dus ik zou zeggen, laten we daar eens even nog gaan kijken. Yes. Iedereen welkom bij de 84e optocht Heen en Wiert. Ondanks het werk gaat ervoor zorgen dat je er helemaal klaar voor zit en te gaan genieten van 90 nummers die meedoen aan deze optocht. Rockstekers en rockstekerinnen, dit is de 84e Wiert Rockstekersoptocht. 90 nummers van, de amuseerde veel lekker meer aan de kant, een brief vanaf Noordwier, dus je kunt lekker blijven staan. Al die schoolcreaties van die optochtverenigingen, duo's, eenlingen, alles die er dadelijk voorbij komen. Geniet ervan, heel veel plezier en gezien, hoort hier zo, beste leren de optocht, van harte welkom op de Merens voor het vierde van Merens en aansluitend zijn de deur kennis maken met de winnaars en uiteindelijk de winnaar van de vrouwenlucht. Zo hoog der kloon, er woelt zich op de straal. Van links en rechts komen glazen bier, in de tanden en lacht op de weg. En ook voor het Pietwerk en de dikke merci dat je vandaag weer vervormt. We hebben ook goed met de killers en de pik te zetten. Bewerken. Er zijn er een aantal grote wagens mee, kleine wagens.
bij ons in de familie. En dat is de weg naar goed. Zelfs van mij voor de buurt. Voor de vaste ladder. Een kerel met zoveel talent is moeilijk bescheiden lief. Als hij je zo goed ziet als ik, zo gewoon, zo charmant en zwaar. Dat zie je toch de regel aan. Ik denk als ik in de stik. Door stedelijk gewijden gezet. Is moeilijk bescheiden lief. Een kerel met zoveel talent. Is moeilijk bescheiden lief. Als hij je zo goed ziet als ik. Zo gewoon, zo charmant en zwaar. Dat zie je toch de regel aan. Niet als ik eerst door steden gewijden gezet. Is moeilijk bescheiden liefde. Een kerel met zoveel talent. Is moeilijk bescheiden liefde. Als hij je zo goed ziet als ik. Zo gewoon, zo charmant en zwaar. Dat zie je toch de regel aan. Niet als
Zo, de eerste nummertjes die zijn voorbij en 1 nummerke 8, dat is een bijzondere. Mark op het rood, gekend van de Bontenhoven's. Sturp jongen, wat is gebeurd? Ik was krotten aan poffen. Grote aan poffen. Wie is met de vlag? Ja, slecht. Slecht. Maar gaat ze wel aan de kiers aangangen? Ja, dat sowieso. Speciaal voor onze grote prins. Ja, zo is dat. Sturp geen eens van jongen, dan gooi je op tocht. Ook. Aanbeland bij nummerke 9 in een optocht en dat is VV Vreed wie dat het giert en die hebben hun Cadillac.
belandt bij nummer 15 in de optocht. En dat is VV de Eiling, oftewel Nick van Am. Nou niet met zijn vliegmachine. Maar jong, wat is gebeurd? Ja, ik heb hier van de Hoog. Oh, ik heb me even vergis. Per ongeluk. Dat is schrik inderdaad, dat is schrik inderdaad. Fijne optocht en een goeie van Slovik. Dank je, jij ook. vettige rupsen.
staat erop neer, want godverdomme. Voor het werd vanavond, maar de avond werd de nacht. Zo'n vaste lovendorven, jij dan maar sneller dan gedacht. Om het te zwieren, en de lampen het jaar. Maar ik wil nog gaan blijven, dan nog lang meer hier vandaan. Ik heb nog tijd, maar de klok heeft beslist, dat dit voor ons een einde is. Ook al heel het slaat weg, in een optocht en dat is nummer 22, vastelovend vereniging, de Mafkezen. En die hebben het motto, hetzelfde geslacht.
Sla links af. Sla links af. Sla rechts. Het leunt de hand.
Jeugdprins Stan, daarboven zit hij is degene die voor de jeugd de vaste ongeveer op moet gaan. En tot op heden doet hij het ontiegelijk goed, dus kijk even wie goed dat de mensen kan zitten feesten. Mensen, zoek tegen alle muziek.
zoals al bekend in het midden van de optocht. Hier achter mij, nummerke 45, de Flausmuizen. Gaat al een aantal jaren dat Brabantse deelnemers heen met doen. Daar straks zag ik ook VV de Mafkezen, maar dat is niet het woord, dat is CV de Mafkezen. Dat wil ik wel even recht gezet hebben, want die Brabantse deelnemers doen hier altijd met heel veel plezier mee. En kijk even naar deze creatie van de Flausmuizen. Safari Tour. En de eindspringman kopgroep is ingezet. Giraffe en olifant gaan nek aan nek, maar de olifant neemt de leiding. Gaat hij het doen? Nog 2 meter, gaat hij het doen? Maar ja, hij doet het. De olifant wint de Safari Tour. Ho, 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 wat een geweldige wedstrijd.
het Wierter-spektakel gaat beginnen.
nu allemaal op? Zij zijn prinses zoekt. Ze moeten natuurlijk niet te oud zijn, hè? Ja, niet oneerbiedig gezegd, maar... Ze moeten nog wel 10 jaar mee. Ja, minstens, hè. We zitten 2019, we hebben het over 2030, dus ja, te veel rumpels, dat kan natuurlijk niet eigenlijk, hè. Maar goed, ook die hebben charme natuurlijk. Maar dat is niet het enige criterium, neem ik aan, die leeftijd. Nou, nee, niet alleen. Ze moeten charmant zijn natuurlijk, hè. Moet gewoon vuur komen hebben. Platkallen, dat is natuurlijk ook wel een... Misschien wat het allerbelangrijkste. Ja. Maar we scheren ze niet over één kam, hè. Nee. Absoluut niet. Maar vol succes dan nog met de zoektocht vandaag, hè. Ja, komt je helemaal goed. Komt goed, dank je. En gezien, je hebt eindelijk keer 11 jaar jubileum en dat vieren ze over de hele wereld. Een grote groep, ja. Een grote groep, zo sta je ziet. Hé, wacht. Chinezen. Want dan misschien een beetje aan de kant komen. Dan sta je ziet, een bocht met een groep Chinezen erachter en daarachter komt nog een grote wagen erbij. Zo knap, en dat je hier 11 jaar met een grote wagen in de optocht mee rijdt. Ja, dat is het leuke ook dingen aan de Wierter optocht, hè. Grote wagens, kleine wagens. Duo's, eenlingen, trio's. Leuke interactie met het publiek.
is het feestje nog niet gedaan. Bestaan is het feestje nog niet gedaan. De speakers gaan op en verlappen in het
Taggetje. Dat hebben we afgebroken, maar de wedstrijd is nog weer gedaan. Is de oranje. Lijken van de Lorenweg. All the way van het café B. Bertje. Door de week dacht. Hier is het weer. Lijken van de Lorenweg. Eerste P. Zesde. Tweede P. Halver tweede. Derde P. Homme! Taggetje! Mensen, dat is nog niet gedaan. Ik wil het gewoon. Weet dat ik al stond. Zie je dat kloven? Zie je de kloven? Hier is het, Eurenzij. Vettige Henkie. Jullie komen voor de microfoon op 10. Eerst op 10. Zesde. Tweede punt. Alle twee. Dat is altijd. Derde punt. Beste punt.
Hey, klopt u? Dat je er geen schaal aan. Ich hab gesungen, ich hab gesprungen. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Das war noch eine Fiesta, das so viel muss anderswo. Du bist der Sonne, der nicht ist Sonne. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Kwartier linksaan. Oh nee, rechtsaan. Och, ik weet het ook niet meer. Omdat je Google, is het nog zo ingewikkeld? Weer volgen die mensen vuur of zwaal. Hey Google, wie zet je met op dags, hè? Ja, dat is me ook veel te ingewikkeld. There's a movie,
was doing a shoe in the plot. Shoe in the plot? Dit is pas een shoe in the plot.
Rogwinnaar van vorig jaar, de doorzetters. Ze zijn er weer bij dit jaar met een no-creatie. Nummerke 85 in de optocht, als ik het goed heb. Ja, nummerke 85 in de optocht. Het motto dit jaar, proefmonster. Hey Fransje, is uw carnaval ook niet uit geweest is? Zit jij met je luie reet compleet onderuitgezakt op de bank? Geen paniek van de rijbewijzer. De feest die zijn. Eén keer goed strooien en je kunt er 6 dagen tegenaan met die carnaval. Zegt uw dokter van wel, want dat feest die zijn spring je direct uit uw bankstel. Als je nou en binnen 11 seconden belt, kan je dezelfde dag nog een proefmonster verloren. Moet wel heel vlug zijn als de dingen gaan, jongen, als wij een broodje op de toon mag gaan zorgen. Kijk, niet normaal heel nergens over. Kan ik een proefmonster bestaan? Ja hoor, komt eraan. Oh ja, en wil u geld terug? Dat is niet ons probleem.
zo. Groes met allebei de handen ook in de geetje. Bij de weg zijn de zon in. Nou, dan is je afgelopen. Dames en heren, welkom. We zijn hier vandaag in de bondswedstrijd.
geweest. En wat heb je jou een hoge tweet om iets goeds van te maken. Ingrid, de groetjes hier, Utrecht, en heel veel plezier in Tanzania. Dag dames, veel plezier, goeie vastenavond, maak er wat van. Nou Rob, dat was de 84ste grote optocht van de Rockstakers. Ongelooflijk, 90 nummers, 90 leuke dingen ook. Ja, vond je ervan? Ja, chic. Echt gewoon gevarieerd. Voor klein, voor groot. Grote groepen, leuke creaties, interactie met het publiek. Altijd leuk. Vind ik persoonlijk altijd heel leuk. En hij nu al een beetje een beeld van wem de gouden Rockstakers zou gaan pakken. En weet je wat het is, Jeroen? Er is nu geen piel op te trekken. Eerlijk is eerlijk, want je hebt met een jury te maken. Werken in vinger, maar je hebt gewoon met een jury te maken. En die mensen hebben er verstand van, die zijn er werken mee bezig, gewoon kijken, die denken erover na. En ik weet zeker dat degene die vandaag de gouden rog wint, dat is wederom gewoon terecht. Ja, en hier geldt het wel echt, hè. Meidon is belangrijker als winnen. Ja, dat zie je wel weer. 90 nummers, 90 groepen die er zin in hebben. En ja, dat is nog het belangrijkste wat telt. Ja, dit was het, de grote optocht van de Rockstakers. En op 4 FM, daar kun je gewoon nog tot dinsdagnacht 12 uur luisteren naar de allerbeste vastelovensmuziek erop. Ja, door heel Limburg, we hebben van alles in de aanbieding. Dus ja, lekker luisteren, afstemmen. Ik heb het in ieder geval helemaal goed. Dit was ze. Dit was hem. Ik zeg bedankt voor het kijken en tot de volgende.